Mijn naam is Iris en ik hou mij dagelijks bezig met haartrends voor onze blog. Een aantal van deze trends zijn bijvoorbeeld de korte bob, de mooie bohemian wave en daarnaast een sidesweep look, echt een rock'n'roll look. Bent u altijd al bezig geweest met haar? Eigenlijk van jongs af aan al. Van een hoge knot tot lang haar, mijn haar invlechten, blond haar. Eigenlijk heb ik van alles wel gehad, tot en met een korte bob, zelfs opgeknipt. En wat je eigenlijk vooral in Nederland heel veel ziet, is dat mensen, en zeker dames, gewend zijn om hun haar snel op een knotje te draaien of vast te doen. Terwijl het juist zo leuk zou zijn als we er wat meer mee zouden doen. Vind je Nederlanders stijlvol? Qua haar? Ja. Nee, ik denk dat er echt nog wel een grote slag zal moeten komen dat wij stijlvol worden qua haar. Ik wil even zeggen dat het mooi haar is. Mooi. Dank u zeer. Dank. Helemaal naturel. Helemaal naturel? Nou, perfect. Vertel eens, wat worden de trends van 2015? Nou, een aantal trends voor 2015 zijn onder andere de sidesweep look. Echt een rock look. Dus een krul, een slag, maar dan een beetje messy. Dit is juist zo'n look dat je denkt van nou, het lijkt allemaal heel simpel. En als je zo uit bed komt ben je helemaal sexy, maar er is toch wat aan gedaan. Daarnaast de korte bob. Dus niet meer tot op de schouders, maar juist veel korter. En is die blunt gesneden. Dus dat betekent vooral recht afgesneden. Een lange lage staart, dus geen hoge meer, maar echt vooral laag in de nek. En dan vooral met heel veel slagen erin, echt een glamour look. De boho wave. Oftewel de bohemian wave. Je zag in 2014 een bohemian look die heel erg uitgeborsteld was. Dus die liep heel erg in elkaar over, was heel glad. En je ziet dat deze wat meer textuur eigenlijk heeft. En wat vindt u ervan? Ik vind het prachtig en het is ook een andere innovatie om het op de markt of in de fashion wereld te veranderen. De haartrend voor heren in 2015. We zagen in 2014 vooral een hele warrige look. Dus lang haar bovenop en een baard zo onverzorgd mogelijk. We gaan helemaal anders in 2015. We gaan namelijk naar een hele glad geschoren look met daarbovenop een sleek look. Dus heel glad naar de zijkant gekamd en vooral ook veel opgeknipt. Het is eigenlijk een beetje de look die David Beckham de laatste tijd draagt. Een beetje stoere en toch markante uitstraling. David Beckham klinkt niet verkeerd, toch? Nee, dat klinkt zeker niet verkeerd, nee. Ja, het zit wel heel mooi. Nou, wij hopen bij deze dat Nederland een beetje geïnspireerd is in 2015. Onder andere door de sidesweep, de mooie lage staart of natuurlijk die mooie sleek look voor heren. Dus ik zou zeggen, mensen van Nederland, een beetje meer effort in 2015 en dan zijn wij ook helemaal tevreden.